Ik ben niet Aaf van het Kostjes. Ik ben niet Mark-Marie Huijbrechts. Welkom bij Mark-Marie en Aaf vinden iets. Hoeveel sterren geven wij kunst? Ja, ben je er klaar voor? Ik ben er zeker klaar voor, want ik vraag me zo af, hoe is het met jou? Hoe is het met mij? Nou, ik heb ten eerste een rectificatie. Oh. Ik heb vorige week gezegd dat Tineke de Nooi magnetisch was geworden. Nee. Maar dat was helemaal niet Tineke de Nooi. Viola Holt was magnetisch. Ja, hallo. Ongelooflijk. Haal even je magnetische BN'ers een beetje uit elkaar, avondkorstjes. Ja, en het is ook wel goed om het echt te zeggen. Want Viola Holt zit inderdaad op een soort Margabultweg going nowhere. Margabultbult. Ja, en Tineke de Nooi, die heeft ze gewoon nog allemaal goed op een rijtje. Alle negen. Dus die is supergoed bezig. Nee, maar die is niet magnetisch. Nee, die is niet magnetisch. Goed zo. En het, op zich waren er wel mensen die er begrip voor hadden dat ik die twee heel eventjes door elkaar haalde. Maar dat is geen excuus. Nee, want zo lijkt het een beetje. Ja, nee, dit is een beetje excuus maken zonder excuus maken. Ja, dat is niet oké wat ik nu doe. Sonja Bakker kant op. Dus dat wil ik even gezegd hebben. Verder ben ik bij de kapper geweest. Oh ja, want we moeten eventjes nog. Dus welkom natuurlijk bij de podcast. We gaan dus. We hebben een suikeroom. Dan moeten we even in het begin. Dat even ging ineens met mijn week. Ja, daarom. Ja, dat is mijn schuld. Daar neem ik alle schuld op me. En ook een beetje de schuld van maar Viola. Ik was wel erg afgeleid. Ja. Dus we hebben een suikeroom. Ja, dat is Atida Pure. Atida Pure, daar komen we straks op. Als er een vitaminebruggetje ergens is, dan klimmen we daar gewoon met z'n tweeën overheen, toch? Een mineralenbruggetje. Als er iemand met slechte nagels of zo, dat je denkt, oh, maar dan wat zij zou moeten Viola doen. Viola Holt. Nee hoor, dat is een grapje. Ja. Nou. En dan hebben we natuurlijk het roddelblad. En we hebben het thema van de week, dat is kunst. Ja. En we hebben een probleem. En dat het probleem is een heerlijk wespennest waar we straks met z'n tweeën volle overgave in gaan gewentelen. Ja. Ik vond het te pikant, maar mijn collega die vond het... Nee, dat... nee hoor, zo, dit gaan we gewoon even behandelen in 5 minuten. Maar goed, we waren nu bij jouw week. Ja, dus ik ben naar de kapper geweest. En het thema was een paar weken geleden kappers. Stefan. Dus precies, Stefan. En ik dacht, ik ga nu naar Stefan. Ik vind het spannend, want ik weet dat Stefan naar de podcast luistert. Dus hoe zal Stefan daarop reageren? Ja. Zal hij mijn haar nog... Aan jouw haar is alle... niet goed. Helemaal niet waar. Mensen bij de radio. Stefan vond het heel erg leuk. We hebben dus over het onderwerp fooi gehad. Want ik zei, ja, Stefan, het bleef maar een heet hangijzer. Hoe zit het met die fooi? Leg me dat toch eens uit. Soms krijgt hij fooi, soms krijgt hij geen fooi. Er is geen pijl op te trekken. Maar hij vindt fooi leuk. Maar hij zegt, ik vind het vooral heel fijn als mensen gewoon tevreden de zaak uitlopen. Ja, hij dat is echt een heel goed... Ook dit is niet waar. Maar goed, aan het eind zei ik van, nou ja, Stefan, nu wil ik jou dus graag een fooi geven. Maar ja, dat kan dan dus niet meer. Je kan niet eerst een hele podcast maken over dat je je kapper fooi wil geven. En dan, toen zei hij, nee, dat gaan we nu echt niet doen. Dat is wel had moeilijk. Hij ook gewoon gelijk in. Ja. Het was zo groot geworden. Maar... wat leuk is, als je dan bijvoorbeeld rond de kerst gewoon een soort cadeautje meeneemt of zo. Dat zei hij. Hij zei dat hij altijd heel erg leuk vond als bijvoorbeeld, stel, ik heb een boek geschreven of zo. He, stel, weet ik veel. Nou ja, ik ga een kerstbal dat vind jij leuk ombreien. Cadeau. Daar komt het sowieso... boek van jou. Nee, dat cadeau. Vind ik zelf heel awkward om te geven. Maar... ja, dat vind ik ook zo moeilijk. Want kijk luisteraars, ik heb ook een boek geschreven. Ja, maar je hebt ook een boek geschreven. Ik zeker. En dat vind ik ook altijd ingewikkeld. Ja, of je dat dan cadeau kan geven. Want dat ik heb ook raar. Nog een luisterversie van, zeg maar. Dus ik heb het ook nog neer. Dan kan je dubbel cadeau geven. Ingesproken met publiek erbij. En maar toch denk ik altijd, ja, dat is zo... Het is gewoon je eigen boek, hè? Ja. Ja, maar als iemand gewoon zegt, van het lijkt me leuk om jouw boek te krijgen, dan doe ik dat natuurlijk. Maar ik ga het niet ongewenste mensen toespelen. Nee, dat vind ik echt best wel raar. Nee, dus een kerstbal rond kerst is hartstikke leuk. Ja, ik geef hem een kerstbal rond kerst. Weet Stefan het al. Ja. Maar een heel origineel leuke kerstbal. Iets voor zijn tuin. Nou ja, goed. Ik zit er al helemaal voor op zijn tuin. Broeden. Ja, hij is erg bezig met zijn tuin uitbreiden. En we hebben heel lang over de tuin gehad. Dus ik dacht... misschien een leuk boompje. Maar dan hoort hij dit allemaal al. Dus dat is niet goed. Hebben we het hier al over gehad eigenlijk? Dat weet ik niet eens meer. Ik heb in mijn tuin een eekhoorn. Echt? In Tilburg? Ik heb een fucking
eekhoorn in de tuin. Jezus, ik stond in de keuken. Gewoon zo minding my own business. Ja, ik ben in mijn eigen huis, maakt dat uit. Dus ik stond zo lekker zo iets af te spoelen, denk ik. Of zo'n hand. En andere hand was ons gewoon. Mijn eigen hand, hoor. Ja. Niet zomaar een hand, maar ik stond mijn eigen hand af te spoelen. En toen zie ik aan mijn ogen, ik zie iets zo pss, op de veranda. Want we hebben zo'n veranda. En ik ben altijd een beetje angstig voor muizen of nog ratten. Erger nog ratten. Natuurlijk, nog, dan zou ik gaan verhuizen. Maar goed, dat hebben we daar helemaal niet. Dus ik, en ineens, kijk, is het een eekhoorn die zo in de rozenstruik wil klimmen. Oh. Maar ik heb de tuin, met de deur naar de keuken staat open. En daar sta ik naast. Dus ik ben bang dat de eekhoorn binnen wil komen. En dan natuurlijk zichzelf gevangen voelt en dan misschien jou aanvalt. Dat ging allemaal door mijn hoofd. Dus ik dacht, die deur moet dicht. Nou, daar schrok hij van. Ja. En toen ging hij zo weer terug de tuin in. Maar in de tuin zijn hele hoge bomen. Heel grote monumentale bomen. Zelfs op de monumentenlijst. Heel grote bomen. Daar zit hij waarschijnlijk in. Ja. En nu heb ik, de volgende dag ging ik meteen in het tuincentrum. Dat bestaat, vind ik echt wonderlijk, hebben ze dus een hele afdeling met eekhoornspullen. Oh ja? Dus eekhoornvoedsel, eekhoornhuisje, eekhoornvoedsel, dingen, eekhoornborsteltje, eekhoorn, alles eekhoorn. Jeetje. En toen heb ik, als je mijn mandje keek, dat je daar, nou, die heeft net een nieuw huisdier. Eekhoorn fetish. En wat zo leuk is van eekhoorn, weten mensen misschien thuis wel. Kom maar even dichterbij dingen. Dat eekhoorns, kun je dus een voedsel, een voedings hokje voor kopen, zeg maar. Maar dat is met een klepje. En eekhoorns kunnen er zelf open doen. Maar waarom zitten... Oh, zodat ratten er niet bij kunnen. Ja, of vogels of zo. Dus dan, wel handig, ja. Maar met een ruitje wel, dat hij ziet... Oh, daar zit iets in. Dan moet hij met zijn pootje open doen, het klepje. En dan kan hij zo met zijn andere hand... Kan hij het er zo uitpakken. Nou ja, heb je hem dat al zien doen? Nee, want ik heb hem nooit meer gezien. Maar hij is heel mooi. Hij was heel donker, bruin, rood, donker. En dan zo rood achter er een beetje bij. Het was een supermooie eekhoorn. Ik hoop zo dat jij een filmpje kan maken van dat hij met zijn ene handje het open doet en met zijn andere handje zo'n nootje en pakt. Zo knipoog naar mij. Ja, zo, met en dan zo doet van Picobello. Picobello. Met dank aan het tuincentrum, een eekhoornafdeling. Oh, wat leuk. Ja, hè? Ik vind wel, ik wil niet veel zeggen, maar jij hebt zoiets van een doosje met eten erin en dan kan je het dekseltje open doen. Is dit een link? Ja, het is al wel een link naar... Maar ben ik nou te vroeg? Nee, het is eigenlijk niet te vroeg. Weet je, we kunnen gewoon... Kijk, als het bruggetje zich aandient, Het leek gewoon bijna wel alsof het ervoor gemaakt was. Je kan het voor de eekhoorn niet aanvragen natuurlijk. Het is voor mensen. Ja, maar je kan het ook aan eekhoorns geven. Maar nee, dat kan niet. Daar is een beetje raar van, denk ik. Dat kan niet. Maar je kan het persoonlijk voor jou laten maken, ja, toch? Het is van onze suikeroma Tida Pure. En die hebben allerlei vitamine en mineralen en voedingssupplementen. Ja. En dan kan je ze zeggen van, nou, ik ben altijd gestrest, moe en chagrijnig. Wat kan ik daaraan doen? Want je vult een hele lijst in. Precies. Met al jouw eigenschappen. Ja, jouw do's en don'ts. Ja, is het van, nou, ik ben een hartstikke leuk mens, maar ik ben wel vaak moe. Ik sleep met mijn linkerbeen. Ook nog, je zei, ik sleep me door het leven. Ik ben leuk, maar ik sleep me door het leven. Stuur mijn pillen. Daar komt het dan. Maar goed, die krijg je dan... En ik spoel altijd alleen maar mijn ene hand af. Mijn andere... Die krijg je dan thuis. Ja. In een heel leuk doosje. Precies. Wat je met je eigen handje open kan maken. We hebben de kortingscode. Dan ga je naar atidapure.com. Dan krijg je, als je al die vragen hebt ingevoerd van ben je moe, ben je gestrest, een persoonlijk advies. Krijg je twee opties. En als je dan een van die twee opties wil bestellen, krijg je met onze kortingscode Mark Marie Aaf. Allemaal aan elkaar in caps lock. Dus Mark Marie Aaf, zonder streepjes en dingetjes. 50% korting op je eerste bestelling. Ja, dus dat was even de vitaminebrug. Vitaminebrug van de eekhoorn. Uit jouw Tilburgse eekhoorn voortgekomen. Ja, dus ik ga mijn eekhoorn geen naam geven. Hij woont gewoon boven in die boom. En ik wacht op de dag. Ik ben ook heel benieuwd als ik nu weer in Tilburg kom... of hij van de nootjes heeft gegeten. Ja. En of er iets bij ligt van bedankt. Of contant geld of ja, zo. Dat of gewoon een soort ruilding. Ja, leuk ruilhandeltje. Ja, ja, dat zou leuk zijn. Oh, man, ik kan, ik kan, nou, het lijkt me ook zo heel erg leuk. Als maar goed, nou, dan ga ik misschien te ver. Maar als er kleine eekhoorns komen, die dan zo heel de door de tuin overal... Ja, een hele familie. En, ja. Ja. Ja, dat is had leuk, jij niet... Hè? Je hebt in New York natuurlijk, in Central Park, heb je heel veel eekhoorns. Londen ook. Maar ik heb het gevoel dat die eekhoorns echt... heel erg voor de show gaan, zeg maar. Ik vind dat hele erge...
Ja, dat zijn echt van die extraverte eekhoorns. Ik vind eekhoorns moeten ook gewoon een beetje op de vlucht slaan als ze je zien. Vind ik ook. Daar zit er echt meteen één bij de ingang. Zo van, ja. Hi, leuk ben ik, hè. En dan ga je een foto van maken, gaat hij helemaal niet weg. Nee, ik precies. Ik vind dat wel deel van de lol. Dat ze... Streetwise-achtig. Ja, ze zijn een beetje aandachtsschuil, zeg maar, die eekhoorns. Net als die, ze hebben nu, er is zo'n serie in Nature Wild, daar maken ze zo'n beest na en daar doen ze dan een camera in. En die zetten ze dan tussen... Ja, oh, en ja? Zet ze dan tussen de echte beesten. Zegt ze nou, komt zo dichtbij de natuur. Want en dan zie je die beest. Nou, dat lijkt er niet eens. Er staat er zo'n, ligt er zo'n zeehond. Zo met een heel slechte watten. Zo met één zo'n oog. En dan van de feestwinkel. En dan moeten die zeehonden zeker denken dat daar ook een zeehond is. Ja, maar ik weet ook, je onderschat dieren zo. Want dieren ruiken toch meteen van het is van de feestwinkel. Dat hebben ze heus wel door. Je ziet de zeehonden ook zo denken. Van, nou denken ze dat wij denken. Echt waar, ze plassen ze over hem heen. Want ze hebben echt helemaal geen interesse in die. Dingen heel erg grappig, ja. Want, en zij denken zelf dat ze heel goed bezig zijn met z'n allen. Oh. Maar goed, dus ik heb een hele grote hoop voor mijn eekhoorn. Ja, spannend. Ja. Oké. Okay. Nou ja, dat was deze week volgens mij. Dan gaan we naar het hoofdthema. En dat is kunst. Oh. Kunst. Ja? Heb jij dat altijd als je het woord kunst hoort? Ja. Oh, kunst. Even helemaal stil van. Ja, kunst. Ja, ik ben eigenlijk best een heel erg grote kunstliefhebber. En ik wat ik zo grappig vind aan kunst is dat in je leven verandert je smaak ook in kunst heel erg. Heel erg. Want vroeger vond ik bijvoorbeeld Art Nouveau en beetje van die romantische kunst. Hoe heet dat? Slaolie? Ja, dat werd toen slaolie genoemd, omdat de eerste keer was op een etiket op een slaoliefles of zo is dat gebruikt en toen heette dat heeft zo'n was soort het een beetje van gekregen. Dat gemarmerde of niet? Nee, dat Art Nouveau en Art Deco. Oh ja, ja. Art Deco. En dat vond ik toen allemaal hartstikke leuk. Weet je, ja. Zo'n hele magere vrouw met zo'n twee windhonden en dan met een marmeren met uitgerekte en zo. Ja, precies. Arm en benen. Ja. Ja, dat vond je dan toen, vond ik dat super leuk. Ja. En nou vind ik dat helemaal niet meer leuk. Nee, dat is grappig, want ik herinner me ook de eerste keer dat ik iets kocht met. Wat was eerst een poster? Kocht? Nou, dat was natuurlijk niet echt een kunstwerk, maar dat was die poster van Gustav Klimt. Ja. De kus. Oh ja. Nou ja, dat is zo echt zo. Precies. Het schoolvoorbeeld van wat je dan heel mooi vindt als je. Ik was toen 18 en ik vond het een waanzinnige afbeelding. Heel groot poster van boven mijn bed. Maar nu zou ik echt denken. Aaf, kom op. Maar dat is heel. Nou, dat is natuurlijk net zoals met andere dingen. Dat je ook geen boeken meer leest die je toen las. Of soms wel. Maar daar kan je ook soms op neerkijken. Ja. Met terugwerkende kracht. Maar ik vind het dus altijd heel grappig als mensen dan nu zeggen tegen mij van ja, mijn lievelingsartiest is Gustav Klimt. Want dat hangt voor mij samen met studentenkamer. Oh ja. No judgment. Maar een beetje judgment wel, vind ik, klinkt erin door. Ja, laten we heel eerlijk zijn. Dat vind ik wel. Ik hoor daarom het er wel ik in. Ook keihard no judgment. Ja, als ik zeg no judgment, is het wel judgment. Is er wel judgment, ja. Net als met alle respect is altijd zonder respect. Totaal zonder respect. Ja, zonder Geen greintje respect zit daar zo dan in. Zo moet je die zin meestal opvatten. Maar wat ik zo grappig vind, of nou grappig, wat ik interessant vind, is dat wij zeggen dat jij zegt het nou over Gustav Klimt, hè? En dat hebben bijvoorbeeld mensen ook met Toulouse-Lautrec. Ja. Denken ze altijd Toulouse-Lautrec. Staat op posters. Ja, daar heb ik ooit eens een werkstuk van gemaakt, een middelbare school. Ja? En die is, ja, zijn moeder had hem laten vallen van de tafel. En daarom is hij nooit zo groot geworden. Oh ja? Ja, want toen is iets, weet ik wat, fout geschoten. Nee, niet goed geschoten, niet wel, maar fout geschoten. Oh. En toen is hij heel klein gebleven. En, maar daar denken mensen ook heel snel van, oh ja, dat is die met die van die posters en dat soort dingen. Terwijl, die heeft heel erg, sowieso heel erg mooie houtskooltekeningen gemaakt en potloodtekeningen. Maar die heeft ook hele mooie schilderijen gemaakt. Ja. En heel typisch met kleur. Dus van die mensen in een restaurant. Maar die hadden dan. Heeft een vrouw. En die vrouw zit vooraan het schilderij. Heeft een heel blauw gezicht. Maar dat komt omdat dan dat licht zo was. Echt hele mooie schilderijen gemaakt. Maar je. En dat zal bij Gustav Klimt. Hij staat op te veel posters. Ja, ja, maar waarschijnlijk als je jezelf erin verdiept, Tuurlijk. Dan zie je heel mooi werk van hem. Het is natuurlijk bij mij vooral die kus die dan bij iedereen aan zijn muur hing. Dat je denkt, dan kan het niet meer goed zijn. Precies. Weet je, dan gaat het gewoon in een soort kitschhoek zitten. Terwijl dat natuurlijk helemaal niet zo is. Maar vaak als je het dan onderzoekt, zeg maar. Bijvoorbeeld, ik ben bijvoorbeeld helemaal geen Marc Chagall. Ja, nou gaan we een beetje zo met naam zitten. Dat is ook eigenlijk niet de bedoeling. Name dropping. Ja, want zo lijkt het net van
van, oh ja, dan moet je allemaal gewoon ook nog bij gaan zitten googelen van die. Mark Zegal is meestal een soort van vliegende man die op een viool speelt. Ik geef gewoon even een beeld. Ja, met veel precies. Blauw, een beetje heldere kleuren. Lelijke kleuren vind ik. Ik vind het lelijk. Ja. Ik vind het. Hij had ze voor mij niet hoeven doen. Ik hou er niet van. Ja, maar Mark, ik hou er niet van. Nou, vind ik met je wel heel streng. Met alle respect, Mark. Maar meneer Chagall, sorry. Maar voor mij had het niet hoeven doen. Maar toen heeft Jeroen Krabbe, die loopt dan met zijn rugzak over rond. Ja, legt dan dingetjes uit. Ja, legt dingetjes uit. Wat er in die rugzak zit, God mag het weten. Met kwasten, denk bij ik. Zich. Kwasten zomaar. Olieverf, gewoon dat hij ook zelf even ter plekke wat kan. Ja, maar dan moet je nog wel ook een doek en dat heeft hij nooit. Dus hij is een beetje zo half voorbereid. Maar goed, moet je zelf weten. Ja. Heeft hij allemaal, heeft hij de rugzak met spullen bij. Maar die heeft bijvoorbeeld zo'n serie over Marc Chagall gemaakt. En die zei tegen mij van nee, maar dat zou je meevallen. Die maakt, ik nu ik er meer van weet en zo. Ja, ik weet er nou meer van. Ik vind het nog steeds niet mooi. Is soms trouwens wel zo. Zeker. Maar wat ik eerder heb, is als ik dan heb je één werk van iemand en dat vind je dan bijvoorbeeld heel erg mooi. En dan ga je naar een tentoonstelling van diegene. Maar dan krijg je de overdosis van dat werk. Oh, Dat kan ook heel onhandig zijn. Ja. Dat je denkt van, ja, tuurlijk, ik vind het allemaal stuk voor stuk heel mooi. Bijvoorbeeld Marlene Dumas, daar ben ik echt wel fan van. Die maakt hele mooie dingen. Ja. Maar dan hing het hele stedelijk vol ermee. Ja. En toen was ik na twee zalen dat ik dacht. Nou, nog één waterverf ding. Zullen we naar de aanzichtkaartenwinkeltjes. Ja. Terwijl eigenlijk vind ik het allemaal heel erg mooi. Kunnen we het er maar ook niet even allemaal over tegelijk. Kunnen we het ook even hebben over de winkeltjes. Oh, winkeltje trekt me altijd heel erg. Oh, maar trekt soms echt te hard aan mij. Ja, winkeltje. Ik begin wel eens bij het winkeltje. Dat moet je niet doen. Moet je als een worst aan het einde. Nee, anders kom je het niet door. Bij de Efteling. Eerst door die attractie en dan het winkeltje. Nee, maar soms heb je dat ook bij een tentoonstelling. Herinner ik me ineens van die Stefan van Vletter of zoiets uit België. Die zwart-wit fotograaf. Ja. En die zag ik in de kunsthal, geloof ik, foto's van surfers en zo. En er waren er zoveel bij elkaar. En op een gegeven moment denk je, ja. Ja, en dan weet je het. En weet dan heb je het. Ja. En laatst had ik zo'n foto gemaakt, die had ik zwart-wit gemaakt. En dan was je gewoon Stefan Vletteren. Nou ben ik zelf gewoon Stefan Vletteren geworden. Het is toch grappig dat je het Vletteren zegt. Klinkt eigenlijk erger. Want het is Vletteren. Nou, maar dat is dus ook. Ik was in de kunsthal, nou, ik denk 2 jaar geleden of zo. Toen hadden ze allemaal. Nou, dat was weer een ander. En er was dus allemaal van die hele realistische, dat is natuurlijk ook een stroming, is wel echt dat heel realistisch is. Fotorealisme. Dus ja, dus echt een hamburger en dan zag je er zo'n kleine hamburger ketchup of zo, maar daar kreeg ik een beetje een soort van de slappe lach. Oh. Want het was zo na elkaar, ja, allemaal super, en dan stonden er allemaal mensen voor en die zeiden steeds van, oeh, dit lijkt wel echt heel echt. Maar dat was ook werkelijk dan het enige. En dit is heel knap. Het is natuurlijk ook heel knap. Ja. Maar ja, dat was het. Ja, precies. Ja, maar dat vind ik dan ook weer heel flauw van mezelf. Want dan ga ik daar een soort van op neerkijken. Zo van, ja, knap, daar gaat het helemaal niet om. Het moet iets meer zijn dan dat. Terwijl ja, eigenlijk maar waarom? Maar je kan ook denken, het is niet mijn ding, maar dan hoef je nog niet op neer te kijken. Nee, dat vind ik altijd wel een moeilijk stap. Dat is moeilijk heel voor vaak jou, tegen mij. Iets kan ook gewoon niet je ding zijn. Je mag zijn. Mij wel niet aardig vinden, zegt Gijs dan. Maar je hoeft niet op meneer te kijken. Maar dat kan niet bij jou. Nee. Dat hangt aan elkaar vast. Nee, dat is heel flauw, hè? Ja. We waren ooit een keer. Oh, dat was ook zo goed. Dat vond ik zo'n goede term. Toen waren we in Frankrijk. En in Frankrijk heb je altijd van die kunstenaarsdorpen. Die heb, weet je wel, daar gaan dan mensen uit de hele, een beetje zoals Bergen. En dan heb je van, nou, hier wonen heel veel kunstenaars. Nou, meestal zijn dat niet echt kunstenaars die ook een internationale carrière beleven. Het zijn heel vaak mensen die maken bijvoorbeeld dingen met glas. Of met van die dikke vrouwen, met zo'n rood mondje. Oh, zo. Met zo'n tuitmondje. Ja, een beetje Nicky de Saint Val. Ja, maar je zal, die loopt volgens mij zo binnen op die dikke vrouwen. Ja. Die loopt, dat, en dat is niet vetshaming. Nee. Want die vrouwen zijn gewoon nogal. Dat is gewoon daar een kunststroming. Ja, dus je ziet dan allemaal van die gekleurde pakjes. Dat is op zich een aparte kunststroming. Nou, vind ik wel, vrouwen. Want je ziet het nogal veel. Weet je wel, van die dorpen waar dan mensen dat. En hebben ze één keer per jaar hadden ze daar dan een dag. En dan kon je naar al die ateliers van die kunstenaars. Ja. En er was daar een Amerikaan en die woonde daar ook. En die zei van, dat noemen wij altijd Bad Art Day. Oh ja. Maar dat vind ik dus, dat heb ik heel vaak, dat ik ergens kom. En denk ik kan niet precies plaatsen wat ik hier nou zo slecht. Weet je wel, zo'n galerie ergens. Dan loop je even naar binnen. Maar dan denk ik, ja, dit is Bad Art Day. Ja. Dat voel je op de een of andere manier. Ja, dat is waar. Maar je moet ook weer opletten dat je dat. Wat ik ook daar leuk aan vind, is dat
dat is vaak ook, genieten mensen daar super van. En dan heb je een soort... Kunst heeft ook de neiging om elitair te worden en zo. Nee, zo bedoel ik het ook niet, hoor. Want ik koop ook wel eens... Want er zitten nu al een paar mensen kwaad voor de radio. Ja, maar dat vind jij dat... ik koop bijvoorbeeld iets op een markt of zo. Als ik ergens een mooi schilderijtje zie... Met poep ik heb een eraan. Heel mooi schilderijtje van een pot geraniums. Wil ik eventjes nu Van een pot geraniums? Pot geraniums heb ik een heel mooi schilderijtje. Met op een zwarte achtergrond. En dan zie je zo die roze geraniums. Nou, dat is een van mijn lievelingsschilderijen. Heel realistisch. Het houdt het een beetje tussen realistisch en niet realistisch. Figuratief of niet figuratief? Wel figuratief. Ja, ik ook. Ja. Dat is ook raar, hè? Ik kan op een of andere toch niet... Oh, ik moest kiezen nu. Ik dacht, je bedoelde op die geraniums. Je houdt niet van abstract kunst. Toch over zeehonden. Nee, ik merk van mezelf bijvoorbeeld... Ja, als ik in mijn huis kijk, dat wij toch voornamelijk figuratief... Ja, gewoon met dat je denkt, dingen ik snap erop. Het plaatje. Ja, ik vind het toch fijn als er een mens op staat ja, of zo. Ja, dat is wel waar. Ik heb een heel mooi... lief portret, vind ik ook heel fijn. Van, ik geloof... Nou, schrik ik ervan dat ik die naam niet helemaal weet. Nou, in ieder geval, de tweelingbroer van Anton Pieck. Oh. Anton Pieck had dus een tweelingbroer. Peter Pieck. Peter Pieck. Anton II Pieck. Oh, er was gewoon een tweelingbroer. Er was gewoon een tweelingbroer, gewoon. En die schilderde ook. Oh. En die heeft een heel lief portret van die moeder gemaakt. Dat dus heb jij gewoon. En dat heb ik. Dus het portret van de moeder van Anton Pieck en zijn broer. En die broer heeft dat dus gemaakt. Heel erg mooi en lief en... ik zal er een foto van maken. Zet het op de site. Daar ben ik echt. Dus Anton Pieck, zou je ook van denken, ja, Anton Pieck of zo. Maar die broer, die maakt het heel mooi werk. Hoe kwam jij daar dan aan? Op een veiling. Oh. Gekocht. En wist je toen al dat het van de tweelingbroer van Anton Pieck was? Ik wist het van de tweeling, maar ga je ook met andere ogen naar kijken? Natuurlijk. Maar ik wist niet dat de tweelingbroer. Ik wist niet dat, dat hij een tweelingbroer had. Nee. En ik wist ook niet dat hij schilderde. Die heeft ook wel een zwaar leven gehad, denk Anton ik. Pieck? Nee, de broer van die tweede broer van Anton Pieck. Dat is het gaat altijd maar over Anton Pieck, Anton Pieck. En dan... Ik heb ook nog eens gedraaid. Ja, maar Anton, laat eerst eens eventjes zien. Zeg jij al zijn hele Efteling in. Wat leuk. Ja, hij mocht dat allemaal doen. Ja, dat lijkt me echt wel. Als je zelf ook kunstenaar bent. Ja, maar het lijkt mij dat je altijd uiteindelijk bij je eigen... kracht moet komen en vanuit jezelf moet je denken. Niet van, het gaat allemaal om Anton en waarom ik niet. Daar moet je helemaal niet aan denken. Nee. Daar dacht Vincent van Gogh ook helemaal niet aan. En Anton, laten we ook heel eerlijk zijn, eer wie eer toekomt, Anton kon moeilijk uit de oude Engelse dorpje stappen. Hij is een beetje een one-trick pony. Ja, dat zou ik nooit zo zeggen. Met alle respect. Maar met alle respect. Voor Anton Pieck. Uit een goed hart en zo. Een shout-out voor Anton. Ontzettend waardeer. Want je houdt heel erg van Efteling. Ik ben gek op de Efteling. Nou. Dus dan ben je gek op Anton Pieck. Ja, want zonder Anton is er geen Efteling. Nee, precies. Nee, want dat is wel wat de Efteling natuurlijk super anders maakt dan andere... Namelijk veel beter. Ja, dat het één sfeer heeft. En dus die sfeer is achter. Anton Pieck. Alleen, Anton Pieck is al, ik weet niet hoe lang, dood. En toch maken ze elke keer nieuwe dingen. Dus het is niet helemaal dat alleen Anton het kon. Het zijn ook de discipelen van Anton Pieck. Dus zeg maar de volgelingen van Anton Pieck. Waar Anton dan Jezus is. Ja, en die wonen in Kaatsheuvel. En die weten precies Kaatsheuvel. Echt? Ja, niet Kaatsheuvel. Kaatsheuvel. Ja, maar dit is dus een ding. Dit is er zitten hier twee Brabanders tegenover. Kotsheuvel. Oh ja, want jullie disten Kotsheuvel. Nou nee hoor, maar we hebben het echt wel leuk Kaatsheuvel. Kaatsheuvel, ja. Er is zo'n lettergreep, nadruk. Hoe noem je dat ook alweer? Fout, gewoon. Het is fout zoals jij het zegt. Ja, blijkbaar, maar nobody knows dat boven de grote rivieren, hoor. Dat is echt iedereen een beetje op. Ja, nou ja. Maar goed. Ja. Dus... Nee, maar ja, dus jij bedoelt, het hoeft niet altijd grote kunst te zijn. Dat ben ik het ook helemaal met je eens. Ja, want welke vorm van kunst hou jij het meeste van? Nou, ik heb een beetje soms... Nee, dat is waar. Ik had altijd heel veel moeite met fotografie. Maar daar ben ik van teruggekomen. Oh. Ik vond fotografie te makkelijk. Goed. Omdat het een kwestie is van indrukken. Ja, ik denk, als je maar vaak genoeg drukt, dan heb je hem op een gegeven moment wel.
Over vorige week gesproken. Ik had inderdaad over makkelijk gesproken. Over alles gesproken. Ik had een eekhoorn in de tuin. Ik had een eekhoorn in de tuin. Daar wil ik wel een foto van. Fotorealistisch getekend. Ja. Maar goed, zolang zit hij niet stil. Ik heb hem maar één keer gezien. Maar goed. Foto's. Ik heb een documentaire gezien over... ik wou zeggen Jack Cardella, maar dat is die van de Vara van vroeger. Nee, Galello. Frank Galello. En dat is een paparazzi-fotograaf in Amerika. En die was echt verliefd op Jackie O. Oh, dus die liep altijd achter haar aan. Altijd achter haar aan. Ja. En zij werd knettergek van hem. Ja. En hij deed dan... Haar doorman gaf je geld. En die vertelde dan... Ja, ze is nou naar het park en ze komt nu direct terug. En ze heeft een auto, ze heeft de fiets bij zich. En John Jr. is erbij en zo. En ze volgde hem, zeg maar. En die man, die is nou ver in de 70, kan bijna niet meer lopen, maar gaat nog steeds over naartoe met een soort pret, dat hij het leuk vindt om het te doen en zo. Ja. En allemaal rechtszaken ook verloren tegen Jackie O, want die had op een gegeven moment echt zo met hem gehad. Maar hij was, ook toen zij doodging, zei hij, ben ik daar 's ochtends naartoe gegaan, heb ik daar voor het huis staan, zonder camera, maar gewoon om mijn respect. Oh. Maar daar heeft zij natuurlijk nooit meegekregen dat uit een soort liefde was. Ja. Maar dat was een hele leuke documentaire, omdat die man, sommige mensen zeiden, hij is knettergekke, wat een nare man. En de andere mensen zeiden van, nou, hij was geweldig en wat maakte hij mooie foto's. Ja. En ik ben met stokje in mijn oog. En die directeur van de Metropolitan Museum was er. En die was heel negatief over hem. En die zei, ja, het is ook helemaal geen kunst. Het zijn gewoon een soort snapshots. En ja, iedereen kan het doen. Maar dan liet ze foto's zien. En ik heb 3 foto's van hem ook. Oh. En het zijn toch hele mooie foto's. Hij maakte toch echt bijzondere foto's. Dat is het ding ook heel vaak met van die journalistiek-achtige foto's. Dat lijkt inderdaad van, ja, je moest snel afdrukken, want ze liep al bijna langs en je stoplicht ging opgeroepen. Maar dat, ook dat kun je op een goede manier doen. Dus ik ben teruggekomen op dat gezeik van mezelf van fotografie is geen kunst. Ja. Want al druk je 400 keer af, je moet wel de goede kiezen en die dan laten zien. En belichting en ik weet niet wat er allemaal bij ook komt gewoon kijken. Zo, ja, er zijn natuurlijk heel veel vormen. Dus daar ben ik nu... Nee. Van teruggekomen. Ja. Ik zit te denken... Ja, waar je dan het meest mee hebt. Ja, dat kan ik niet echt zeggen, want het is elke keer wat anders. Nou, vroeger had ik een met alle respect wel een beetje een hele grote hekel aan videoart. Videoart was heel vaak gewoon een piepo die op het toilet zat te poepen en dan in een loop zat je zo heel te staan naartoe te kijken. Zeg maar dat Dat wil ik wel graag een keer zien. Nee, maar die zijn er heel veel. Er is heel veel van dat soort kunstjes. Ja, en dan vaak een beetje wazig beeld. Met poep, en, zo. Ja, vaak met poep. En een clown natuurlijk. Een poepclown. Dus, hele musea zijn eraan gewijd. Dus daar had ik niet zo heel veel trek in. Maar toen heb ik een programma gepresenteerd. Ja, dames en heren. De Nieuwe Rembrandt was dat, heette dat. Of zoiets dergelijks. Ja, zo'n soort naam was het. En daar waren allemaal beginnende kunstenaars... en die moesten dan in een soort idols-achtig iets. Ja. En er zat Puk Verkade, sowieso een topnaam, vind ik. Puk Verkade. Hele goede naam. En die was een video-artist. En zij maakte... en je zag hoe zij het maakte en wat het idee erachter was. Ja. En er was... dan ben ik haar naam vergeten, maar die deed ook performance-art. Er was een Pools meisje die ook supergoed was... En je zag het denkpatroon erachter en de gedachten erachter. En sindsdien... Snap jij het beter. Ja, en ook dat werk van... Marina Abramovic. Abraham zeker, maar ook Rineke Dijkstra. Die heb ik ook heel mooi werken van gezien in New York. Was werk van haar. Dus ik ben inmiddels ook om voor de video art. Ja. Ja, ook wel, omdat... tenminste, dat heb ik met één zo'n film, zo'n video van Marina Abramovic. Die is heel beroemd. Dan zit ze haar zo te borstelen met een staalborstel. Oh, ja, zij deed zichzelf ook altijd best wel veel pijn. Hè? Ja, nou ja, daar is ze nu een beetje vanaf. Misschien is ze nog een beetje te oud om zichzelf nog pijn te doen. Maar ze deed dat heel veel. Ja. Van nou, steek maar wat messen in mijn lijf. En, dat heeft ze nooit gezegd. Volgens mij, daar was er eentje. Ja, nee, op die, in die galerie. Daar ging zij staan. Precies, dan leggen ze allemaal mensen wapens met haar neer. Wat ze wilde. En dat is heel naar om te zien. Afschuwelijk. Maar dat vind ik wel, dat boek ook over haar leven, dat zeg maar. Allebei gelezen, dat vind ik een supergoed boek. Nou, dat gaf ook wel weer dat je dacht... Oké, de kunstenaarsziel is toch echt iets anders... dan de gewone mensenziel. Oh, althans, in haar geval. En dat met die staalborstel, doordat je het ook ziet bewegen... en zo, en het is ook heel repetitief, het gaat maar door... Ja.
Maar dan maakt het wel een soort hele diepe indruk op je. Ja, wat zij was, die Marina Abramovic, zo leuk, haar man Ulay, die is, daar had ik, was ik laatst vandaan tentoonstelling geweest. En zij waren samen, ze hadden een, ze deden heel veel projecten. Ze liepen dan naakt heel hard tegen elkaar aan en zo. Ja, dat was ook naar om te zien, maar heel ook hard tegen mooi. Elkaar rennen. Dus heel erg dat met elkaar gebruiken, zeg maar. Ook je lichaam inzetten. En dan gingen ze naakt in een deur staan. En dan moesten bezoekers dan doorheen. Dus dan moest je zelf tussen twee naakte mensen doorheen wringen. Ja. En dat was natuurlijk een beetje naar. Maar dat was. Maar ja, misschien ook wel mensen die dat juist heel leuk vonden. Nee, die dat superleuk vonden. Die heel op en neer gingen. Die kochten 30 kaartjes. Van hier naar daar en daar naar hier. Maar zij hadden dus ook een ding. Dat vind ik zo'n goed verhaal. Dat zij de Chinese muur gingen overlopen. Dus er ging Marina Abramovic begon aan de ene kant van de Chinese muur. Chinese muur is heel lang. Hè. En Ulay die was met een tolk. En die gingen de andere kant op beginnen. En dan zouden ze elkaar dan na 3 maanden of zo, 6 of 6 maanden, in het midden ontmoeten. En dat was dan de liefde. Dat ging dan over dat zij zo verliefd waren op elkaar en elkaar dan weer gevonden hadden. Maar tegen de tijd dat zij zeg maar, elkaar gevonden waren, was de tolk van Ulay inmiddels zwanger van Ulay. En zij kwamen elkaar tegen. En die hadden natuurlijk gewoon een relatie verliefd gekregen. Op iemand anders, ja. Ja, maar dat is toch... Dat is toch de droom van iedere kunstenaar. Dat je, nou ja, ik denk uiteindelijk zal Marina Abramovic... Toen vond ze het denk ik niet zo leuk. Verschrikkelijk vond ze toen. Maar nu, 30 jaar later, denkt ze natuurlijk... Ja, maar dat was natuurlijk een godsgeschenk. Maar wat zo knap was, is... Verzin dat het zij, maar. Nou, en dat is het knappe van... En daar gaan, denk ik, de wegen van Ulay en Marina apart. Marina heeft van dat afscheid en van de scheiding... zo'n mooi werk gemaakt. Ja. Dat stond ze op het toneel en dan stond ze zo te zwaaien. Goodbye, Ulay. Bye. Bye. Goodbye, Ulay. En dus ze heeft van die scheiding iets kunnen omvormen in haarzelf. En daardoor heeft zij dat gebruikt en is dat eigenlijk iets heel erg moois geworden. En dat heeft Ulay toen niet kunnen doen. Nee, die en was gewoon druk met die baby. Ja, die heeft druk met die Chinese tolk. Die waar die heel lang blij is gebleven. Dus liefde. Zoals niet van de ene tolk naar de andere. Maar dus dat vind ik heel knap van die Marina. Ja, maar dat vind ik bij dat boek is echt de moeite van het lezen waard. Want dat je iemand die al der dingen omvormt tot kunst is toch wel vrij bijzonder. Ik wou nog 1 ding kwijt. Oh ja, want ik hoorde de tune al. Ja, ik vind wel dat je lekker subtiel aan het spelen bent vandaag. Ja, de tune. Even die portretten die George Bush schildert. Heb je die wel eens gezien? Oh ja. Want dat vind ik dus het voorbeeld van... Ja, eigenlijk is het slecht. Ik bedoel, het zijn slechte, beetje lelijke, mislukte portretten. Maar misschien omdat je weet dat George Bush heeft geschilderd. En omdat het er best wel veel zijn. Ja. En er zit wel een consistente stijl in, raar genoeg. Is het toch ook weer kunst? Ja, het heeft iets. Normaal ben ik altijd, vind ik het fijner als ik zie dat iets een keuze is, dan dat het is een keuze. Een beperking is. Ja. Nee, het is geen keuze. Oh, je bedoelt hem? Ja, zo. Hij kan gewoon niet. Hij kan niet beter schilderen dan dat. Ik vind het mooi als iemand ook dat heel goed zou kunnen, maar gekozen heeft voor een primitieve stijl, zeg maar. Hij heeft gewoon per ongeluk een primitieve stijl. Dat is waar. Ja. Dus dat is zijn dat je ziet zijn tekortkoming, zeg maar. Maar ik snap wel wat je bedoelt, hoor. Die tekortkoming komt wel lekker terug in elk portret wat hij maakt. Ja. En omdat het er inderdaad veel zijn, heeft het iets. Ja. Best wel de moeite van het even googelen waard. Ja, zeker. En ook dat hij dan zichzelf schildert en in bad zijn eigen voet schildert. Ja, dat je ook denkt, jezus, die man runt dat hele land. Ik doe ook wel vaak mijn eigen voeten. Omdat als ik op vakantie ben, is dat het enige wat er altijd is. Dus dan doe ik heel vaak mijn voeten, ja. Dus jij hebt echt een heleboel schilderijen van je eigen voeten. Nou, kan je daar een tentoonstelling mee? Of nee, dat kan niet, want ik doe het meestal op een brief. Dus ik doe dan mijn voeten schilderen en dan schrijf ik daarna als vakantiekiek, zeg maar, schrijf ik dan een brief naar iemand en die stuur ik dan op als vakantiekaart. En dan zijn dat mijn voeten. Ja, zou je kunnen verzamelen als je verzamelaar was. Ja, als je verzamelaar bent, dan kan je ze voor niks ergens krijgen waarschijnlijk. Maar goed, we zijn nu aan het einde gekomen van ons thema kunst. En je kan honderdduizenden keren over kunst praten. Ja, want ik vind het erg lastig om sterren te geven. Merk maar ik vind ineens bij mezelf. Kunst
ik vind het altijd uplifting op een of andere manier. Als ik in het buitenland ben en ik ga naar een museum, dan ben ik ook, vaak zijn musea op een hele mooie plek. Ja. Of is het, in ieder geval kom je in een soort bubbel die ik heel erg prettig vind. Het is inderdaad een soort cocon. Dat is heel fijn. Er is wel geen plek op de aarde waar ik me zo en andere mensen erger dan in een museum. Want er zijn altijd van die mensen die gaan dan midden voor staan, dan heel dichtbij. Ja. Of veel te ding. Ja, ik vind ook mensen met een audiotour. Mensen met een audiotour verliezen alle contact met de werkelijkheid. Zeker, want ze zitten in een audiotour. Ze kunnen echt niet meer zien dat er gewoon mensen voor ze lopen. Ja. Dat vind ik ook super irritant. Ja, ik ook. Ja, ik vind het. Ik vind of je staat zelf naar iets te kijken en dan gaat er iemand vlakbij zijn en zeggen omdat je dan voor zijn neus staat. Je denkt, ik stond hier al. Ja, want andere mensen zijn ook zo geïrriteerd. Ja, iedereen is eigenlijk constant geïrriteerd. Ja, dat is ook een museum. Dat maakt er ook leuk aan, vind ik. Ja, dus, dat is waar. Maar je moet dus een keuze maken. Hoeveel sterren geef jij? Nou, ik geef het 5. 5 sterren? Ik ben binnenkort ontslagen bij Tony Media. Ja. Hè? Maar ja, Tim is er nu even niet. Dat is een van onze bazen. Ja, Tim. Maar je had een omkase. Ja, ik hey, sorry Tim. Ja, het is mijn leven. Ik geef tips, maar hou ze maar voor Griezel en Greuzel. Want wij zijn gewoon. Ja, wij zijn vrije agents. We zijn kunstenaars. En wij mogen doen wat ze willen. Ja. Dat wij 5. Want ik ga ook voor de 5 sterren. Oeh, nou. Oké, jongens, als deze podcast volgende week niet meer online komt, dan weten jullie dat Tony Media heeft ingegrepen. Ja, want die vinden ons te positief. Ja, dan moeten ze maar gewoon een griezelige reuzel vragen. Of die het. Die gewoon dingen 1 ster willen geven. De negatieve kant van alles. Maar wij zijn juist heel positief. Wij zoeken altijd positiviteit op. Schitterend. Dus vandaar. Nou ja, daar zijn we mooi uitgekomen. Dus kunst mag doorgaan. Want anders hadden ze al moeten stoppen. Ja, dan had Marlène Dumas meteen de waterverf. Ja, ik voel me nu ook heel lullig over Marlène Dumas. Ik ben een enorme fan van haar. Ja, dat ik dat zei, van dat zijn dan te veel werken. Nee, iedereen, volgens mij zijn er weinig mensen die geen fan zijn van Marlène Dumas. Dit heb ik ook een beetje. Dit heb ik ook met Rembrandt, hoor. Even als troost. Dit heb ik ook met Rembrandt. Als er te veel Rembrandt hangen. Ja, te veel Rembrandt kan ik ook niet mee omgaan. Oh ja, maar ik heb dat niet met Marlène Dumas. Ik vind dat heel erg fijn werk. Dus voor mij. Sorry. Ik moet er even allemaal uit. Maar dat is ook voor Marlène weer een boost te geven. Ja, maar ik denk geven. Nu van wat. Niet dat ze mijn boost nodig heeft. Nou, nee, maar dit ik een vlek. De erven van Gustav Klimt, die staan die ergens bovenop een klif. Ja, die wil eraf Tim springen. Is woedend. Tim is woedend. Marlène Dumas mag jou niet. Ja, dus je hebt dat geen is vrienden echt, gemaakt. Mijn Roland Molendijk. Oké, on with the show. We gaan even praten. We gaan in de privé. Ik heb de privé weer eens gekocht, want dat was al wel weer een tijdje geleden. En het grote nieuws deze week is natuurlijk Sonja Bakker. Oh ja? Weet jij Sonja Bakker? Het probleem met Sonja? Oh, ik lees nu de kop. Ik ben helemaal flabbergasted. Ja, zij heeft dus allemaal gewoon 1 op 1 foto's gejat van mensen op van andere foodblogs in het buitenland. En gewoon het recept helemaal vertaald. En alsof ze het zelf had gedaan. Maar wat bizar dat nu pas. Die boeken die zijn al 12 jaar op de markt. Die of boeken zo. Is nog niet helemaal duidelijk hoe dat met de boeken zit. Maar op haar Instagram is daar eigenlijk heel veel gejat. Ja, want je ziet hier een chickenburger. En die is gewoon exact dezelfde chickenburger. Ja, en zij zegt dat heeft een medewerker gedaan. Maar dat gelooft helemaal niemand. Nee, en je moet je medewerker zo een beetje in de gaten houden. Ja, plus als jij voedsel doet, dan weet je toch wel van of iemand een nieuw recept heeft uitgedacht. Ja. Doe je er nou salami in? Dan moet je toch eventjes dan vragen. Wat, weer met huttenkees? Alle verhalen met huttenkees. Het is altijd met huttenkees. Ja, dus zodra het niet met huttenkees is, dan weet je dat het plagiaat is. Nee, want dan is niet haar eigen stijl. Huttenkees zal uit Zwitserland hebben dan. Dan heeft ze daar allemaal dingen vertaald. Oh, maar wat heftig. Maar er staat ook dat ze haar boeken niet zelf heeft geschreven. Ja, daar is nu dan sprake van dat misschien ook niet waar is. Maar, wat ik ook wel heel spannend vind, die partner Berry, daar ze ook al heel veel moeite mee. Dat was die aan-uit-partner, toch? Ja, die aan-en-uit-partner. Ja. En die beetje agressieve praat. Ja. Want die is een beetje agressief. Die schijnt. Ja, die slaat met pannen en zo. Met dus pannen? Ja, omdat nee, die voorhanden zijn. Dat weet ik niet. Ja, die zijn voorhanden natuurlijk. Maar nee, want ze zaten in de taxi. Toen hebben ze een handgemeen. Ja, want toen heeft hij een handgemeen. Maar ja, dat was niet met een pan.
Nee, was niet met een pan, maar, want hij is panseksueel. Nee, ze had niet met een pan, maar gewoon met zijn hand. Maar de taxichauffeur heeft toen gezegd, en nou eruit. Ja, dus dat is waarschijnlijk wel echt gebeurd. Ja, dat is echt gebeurd. Dat is politie bijgekomen en zo. Zielig, ja. Nee, dat is wel zielig. Maar nu blijkt, en zij zijn alweer samen, want Sonja die houdt toch gewoon heel erg van Barry. Ja. Want die vindt Barry... Komt niet los van Barry. Ja, nee. Nee. Heeft Barry waarschijnlijk ook van iemand anders afgepakt, zoals ze de recepten doet. Maar Barry is dus een beetje agressief. En nou hebben oud-medewerkers, die hebben allemaal gezegd, ja, wij willen wel iets zeggen, maar we zijn een beetje bang van Barry. Oh ja. Die zijn ook bang van Barry. Jezus. Ja, dus het is daar... Maar wie is Bea Pols? Want er staat eronder iemand die heet Bea Pols. Dan denk ik, dat vind ik intrigerend. Ja, dat is ook fijn van de privé. Ja, dat staat al lekker dik gedrukt. De namen dik gedrukt, hoef je niet verder te denken. Ik was erbij toen Bea Pols de eerste fax stuurde naar Sonja's tweede boek. Oh ja, want Bea Pols die zegt ook dat ze al dingen van haar gejat heeft. En daar Bea Pols rechtszaak... was ook een soort foodblogger. Die, ja, daar is een rechtszaak al over geweest. En die heeft Bea wel nog in de tijd van de fax. Jezus. Ja. Dit speelt al heel lang. Ik heb Sonja zelfs moeten uitleggen wat plagiaat was. Zij wist niet eens plagiaat. Wel knap dat je plagiaat pleegt zonder te weten. Dat is juist dat is wel knap. Slim, hè? Dan kun je zeggen, lekkere... ik wist helemaal niet dat je die dingen mocht overschrijven. Lekkere eierkoek in de hand, zit ze lekker, alles copy-paste. Ze wist eigenlijk ook niet wat een eierkoek was. Dat is ook niet de eigen idee. Dingen. Oh, dat vind ik een enorm goed excuus. Ik weet niet wat plagiaat is. Oh, bed and breakfast vol liefde. Bed and breakfast vol liefde? Nou, dat was namelijk zo. Want er staat in de privé staat Debbie, / deze mannen waren niet leuk genoeg. Oh, ik loop heel erg achter. Ex-vrouw van Alfred van de Heuvel weigert deelname aan Bed and Breakfast voor Liefde. Oh. De ex van Alfred van de Heuvel, van die acteur, die heeft een Bed and Breakfast in Spanje. Daar ben ik geweest. Echt? Ja. Buiten het seizoen was heel koud, maar zij is wel superleuk. Ja, en heeft ik een leuke bed and breakfast. Ja, en ik zag elke keer dat zij vroeg van... Goh, wil je naar mij schrijven? Dat kan nu, weet je, op RTL 4 waren van die spotjes. Oh, je zag ook haar oproepjes. Ja, ik had me verheugd op... Nou, dan gaan we ook Debbie zien. Want het is natuurlijk leuk als je iemand kent die dan in zo'n... En zij is heel vlot iemand. En zij heeft uiteindelijk besloten... om niet mee te, want ik denk, waar blijft Debbie nou? Maar zij deed dus niet mee, want hij vond de mannen niet leuk genoeg. Wat goed dat je dat ook gewoon kan zeggen. Ja, schijnbaar. Ja, ik dacht dat je al een soort wurgcontract zat van... je moet nu 14 mensen... Je moet niet met die mannen bed. Nee, dat hoeft dus niet. Ja, nou ja, zo'n beeld heb ik een beetje bij de tv-wereld. Oh, wat grappig zeg. Wel jammer, want het was natuurlijk ook leuk geweest... als ze die niet leuke mannen had ontvangen in haar bed and breakfast. Nou, we waren een keer bij haar bed and breakfast. En toen lagen wij boven ergens. En toen moesten we s'avonds... moesten we dan over een hele brede gang moesten we naar het toilet. En het was hartstikke koud. Dus moesten we s'nachts zo dingen. Dus de volgende dag zei ik, en lekker slapen. Want zij is heel vlot en vrolijk. Ja. En lekker slapen. Ik zei, ja Debbie, wel lekker geslapen. Maar het was wel een beetje koud, zegt ze. Oh ja, nou, je hebt geluk, zegt ze. Want vanavond gaan de mensen beneden gaan weg. Dan kunnen jullie in die kamer, die is vlak bij ons huis. Dus in ons, bij onze huis betrek. En daar is de verwarming. Ik zeg, oh nou, hartstikke fijn. S'avonds kom in die kamer hartstikke koud. Oh. Dus wij weer helemaal zo koud naar het toilet. En zo. De volgende dag en lekker slapen. Ik zeg, ja Debbie, maar ik vond het nog steeds wel koud. Zeg ze, oh ja, maar om 10 uur doen wij de verwarming uit. Ja, als we om 10 uur de verwarming uit doen... dan hoef ik niet helemaal alles in die kamer te verslepen. Ik vind niet dat je echt reclame aan het maken bent voor Bed and Breakfast, Debbie. Jawel, want in het seizoen, er was buitenseizoen. Daarom is het loeie in Spanje heet. Is natuurlijk hartstikke warm normaal. Ja. Dus wij waren er buiten. Dus dat ligt niet aan hun. Nee. Ik snap wel dat zij boven niet allemaal alles gaan verwarmen. Voor als er die ene twee homo's die dan uit Nederland komen. Ja, die komen. Persen de hele nacht over de gang heen en weer trippelen. Op en neer. Ja, dat hoeft helemaal niet. Dus dit is een hartstikke leuke goed, breakfast van Debbie. Groot gelijk heb je. Zoek het op, dus ga er zeker naartoe. Maar goed, daarmee sluiten we dus... het roddelrubriek af. Ik dacht eigenlijk dat je de quest mee ging nemen. Maar dat komt misschien nog een andere keer. Ja, dat zou ik doen, Maar ik vind deze week de privé
Best ja, wel gewoon... Oh ja, want dan wou ik nog even een shout-out. Sorry, want... Jan Uriot? Ja, want we zijn er ook vaak negatief over. Maar Jan Uriot heeft echt ups en game. Oh, ja? Nou, ze heeft een shout-out naar Jan Uriot. Oh. Want Jan Uriot doet ook altijd net een fijn hekel aan hem hebben, zag ik laatst ergens. Dat, ja, dus... maar hij snapt niet wat liefde is. Nee, want hij snapt niet wat shout-outs zijn. Ja, want dit is echt lief. Want hij heeft echt... Hij heeft, nou, bijvoorbeeld heeft hij met zijn mobiel heeft hij gebeld met Tineke Schouten. Nou, vorige keer had hij iemand telefoon die we helemaal niet kenden. Nu heeft hij dus gewoon echt de beste gedaan. Tineke Schouten. En dan heeft hij echt leuke vragen voor Tineke Schouten. En hij heeft bijvoorbeeld echt zakendoende... vaak had hij dus dingen die niet doorgingen, weet je wel. Ja. Waarom zij niet in de caravan gaan? Waarom heeft Barry Atsma geen bed and breakfast? Ja, dat hoeven wij niet te weten. Geen goede nieuwtjes. En nu goede nieuwtjes. Er applaus. Eeuwig applausprijs voor Willeke Alberti heeft hij erin. Hij heeft Marga Scheide, die verder niemand meer kent. Maar goed, die ken ik ook echt niet. Nee. Marga Scheide was van Luf. Oh, oké. Okay. Ja, en die viert feest op Ibiza. Ja, die is inmiddels 57. Ik dacht dat ze 67. Ik wou zeggen dat ze veel ouder was. Maar goed, en hij is erachter gekomen. Hans Klok vaak met Sarah Kroos of Joep van het Hek... belt voor grapjes. Ik weet niet waarom die dan belt, maar goed. dan belt hij voor advies. Ja, ik weet niet. Grappig, hè? Ja, ik denk gewoon op. Ja, en dan belt hij gewoon. Maar dat vind ik echt een nieuwtje. Dat is leuk. Dat is leuk om te weten. Want Joep heeft vaak nog oude grappen liggen ergens. Ja, hij heeft zoveel. Hij heeft laden vol. Ja. Het is niet op topkwaliteit. Maar goed, Hans Klok kan er toch vaak mee uit de voeten. Als je ook een beetje erbij goochelt, dan komt het meestal wel goed. Ja, dus oud materiaal van Joep, dat zit allemaal gewoon bij Hans Klok. Zo in, terwijl hij dus verandert in een panter. Want vaak verandert hij dan in een panter. Zit in een kooi met een doek eroverheen. Of een koffieapparaat. Ja. En dan met een doek eroverheen. En ondertussen zegt hij oude grappen van Joep van het Hek. Ik vind het wel leuk. Een beginnen. Leuk om te weten, hè? Dus echt. Nou, Jan Uriot. Top. Shout-out voor Jan. En dan gaan we nu naar het probleem. Ja. Ik moet nog wel eventjes zeggen voor de moeder van Siep. Wij kwamen hier dus aan. En toen kon Siep zijn eigen jas niet aankrijgen. Want hij kan de rit niet gebruiken. Dat is onze technicus. Dus had de moeder van Siep een kleine steek laten vallen in de opvoeding. Dat de ritsen zijn niet goed behandeld. Nee. Dus dat zou ik nog eventjes extra... Ook vooral nu het weer herfst wordt. Is het zeker wel fijn als hij dat nog even leert. Een opfriscursus in een weekend. Gewoon dat hij naar Sint-Michielsgestel gaat. En dat hij op de ritsen weekend. Shout-out naar de moeder van Siep. Shout-out naar de moeder van Siep. We gaan het probleem behandelen. Ja. Hoi, Mark, Marie en Aaf. Ik heb een probleem. Ik identificeer mijzelf als non-binair. En dat houdt in dat ik me nog man of vrouw voel. En dat betekent ook dat ik niet helemaal uit de voeten kom met de normale aanspreekvorm vrouwelijk of mannelijk, zij of hem. Mijn verkering is ook non-binair en wij komen best vaak op plekken waar mensen ons meteen aanspreken voor vrouw. Toch vind ik het erg vervelend als ik een nieuw iemand ontmoet en die mij meteen met een vrouwelijke aanspreekvorm aanspreekt. Omdat ik ook niet in een eerste interactie met iemand meteen diegene wil corrigeren. Wat zouden jullie doen? Ja, ik zei aan het begin van, dit is best een wespennestachtig probleem, vind ik altijd. Omdat... Ja. Ik vind het altijd best een heel ingewikkelde situatie. Het ligt allemaal heel gevoelig. Het ligt heel gevoelig. Ja. Ik ben natuurlijk zelf... vroeger werd er eigenlijk alleen maar meisjes tegen mij gezegd. En zij en nog steeds. Ik had vandaag weer iemand van Air France aan de telefoon. En die zegt dan heel de tijd, mevrouw. Het is meneer. Gewoon glashard doorgaan. Oh, ja? Nee, mevrouw. Ja, zo'n jongen van Air France. Maar wat deed jij vroeger als mensen jou als meisje aanspraken? Als ik alleen was, dan liet ik het gewoon zo. Want het maakte mij niks uit namelijk. Ja. Want ik dacht, ja, ik ga er verder. Het werd vervelend als er iemand bij was die ging corrigeren. Want dan ging die andere, die ging uit schaamte of zo, daar een heel circus van maken. Ja. Van, ziet het tegenwoordig niet meer, het staat er niet op. En, dus dan moet je dat hele gesprek weer heel voeren. Heel gedoe. Ja. Dat stond ik daar met een rode kop. En zij gingen een soort gesprek aan. En ik had zelf liever gewoon... Dus gewoon want ik wist zelf al hoe het zat. En dan zeiden ze maar meisje. Of het maakte mij niks uit. Ja. Alleen, voor sommige mensen maakt het wel heel veel uit. Ja. En het meervoud maakt het natuurlijk ingewikkelder. Ja. Omdat het gewoon taalkundig heel moeilijk te doen is. Ja,
dat vind ik er ook moeilijk aan. Gewoon puur grammaticaal is het ingewikkeld. Ja. En ik vind ook het ding met die en hen heel raar. Want ze zeggen, mensen zeggen dan noem mij hen. Maar eigenlijk is hen meer het leidend voorbeeld van die. Maar goed, dat is ja. even een kort dingetje tussendoor. Ik zou pleiten voor een heel nieuwe vorm. Zoals dij of zo. Dus dat je hij en zij en dij hebt. Precies. Of hij en zij en lij, weet ik veel. Ja. Maar dat het een beetje los is van de die. Want die is ook wel iets anders, zeg maar, ja. in hen. Maar ik vond dat één iemand die bij ons reageerde het wel handig zei. Die zei... Je moet even kijken hoe lang je nog met die persoon in gesprek gaat zijn. Is dat een nieuwe kennis van je? Of ga je bijvoorbeeld met diegene nog een hele cursus volgen? Dan is het handig om er even een puntje van te maken en zeggen... ik heb liever dat je me bijvoorbeeld die noemt. Maar als het de ober in een restaurant is... kan je het misschien beter gewoon even laten zitten. Wat jij dus vroeger ook vaak hebt ja. gedaan. Omdat je anders ook tegen je eigen... zin in een weer een heel gesprek komt. Niet om dingen ja. uit de weg te gaan, maar gewoon om het even simpel te houden, zeg maar. Zeker. En omdat je gaat natuurlijk nog heel lang leven, ja. waarschijnlijk. En dat ga je zoveel tegenkomen. Dus om jezelf een plezier te doen, ja. zou ik inderdaad zeker bij kortzondig contact, ja. zeg maar, het gewoon laten. En ja. denken, jij weet hoe het zit, daar gaat het om. Ja. En voor inderdaad langer contact. En ook als dan mensen het toch fout doen. Want dat was natuurlijk. Dan. Altijd mensen de benefit of the doubt geven. Ja. Weet je, dat het niet slecht bedoeld is. Maar het lijkt mij moeilijk voor mijn oma bijvoorbeeld. Om, als die nog zou leven. Om daar nu nog aan te wennen. Precies. Om dat helemaal nog te doen. En met alle goede bedoelingen. Nee, gaat dat is ook het helemaal geen afwijzing fout. Of zo. Als mensen er niet meteen aan wennen. Dat is gewoon nog even. Het is gewoon moeilijk om het voor elkaar te krijgen. Ja, precies. Maar soms vergissen mensen zich ook in hoe pijnlijk het kan zijn. Want toevallig zag ik een serie, Work in Progress. En er was een trans man. En die zei tegen zijn nieuwe vriendin, zei van je mag, weet je wel, alles is open, je kan alles. Alleen ik wil niet met mijn dode naam, ik wil niet dat je mijn dode naam weet, en ik wil ook niet dat je met mijn dode naam, wat ze noemen dan dode naam, zijn oude naam, ja, zijn oude naam, zijn voornaam, dat je dat weet. En toen pakte die vriendin pakte een medicijn. Doosje. En daar stond zijn oude naam op. En dat had ze dus gezien. Ja. En dat vond ze zo erg dat ze dat wist. Maar ze durfde het niet te zeggen. Dus na een week of zo zei ze pas... ja, en ik heb je dode naam gezien. En dat was zo'n groot punt en zo moeilijk voor hem... Ja. dat zij dat wist en dat ze dat een week lang had verborgen gehouden. Dus je kan je soms... weet je niet hoe belangrijk het is voor iemand een anders. Ander, ja. ja. Maar dan... als jij die ander bent, zou ik om mezelf een plezier te doen... proberen om van het goede van de ander uit te gaan. Ja, al is het natuurlijk wel zo dat andere mensen niet altijd goed zijn. Zeker niet. En dat je dus ook in situaties terecht kan komen... waar mensen heel zeikerig gaan lopen doen. Ja. Zo van, ja, het is tegenwoordig allemaal zo ingewikkeld. Dat ook, ja. Dat altijd van... ja, zo ingewikkeld is het nou ook niet natuurlijk. Nee. Ik bedoel, als we eenmaal hebben besloten welk woord het is. Want als je steeds met die en hen afwisselt, is het ook te ingewikkeld. Ja. We moeten gewoon met z'n allen één keer die afspraak maken. En dan zijn er nog altijd mensen die dan gaan lopen miepen. En dat is wel een soort... Want als ik nu bijvoorbeeld over hen wil zeggen... Daar moeten zij niet zo moeilijk over doen. Nou, het ingewikkeld. Ik heb het in de Vandalen. Is dat dan de vorm? Ik heb het in de Vandalen opgezocht. Ja. En dan zou je dus allebei. Dus dan kan je zeggen: daar moet die niet zo ingewikkeld over doen, of daar moet hen niet zo ingewikkeld over doen. Oh, dan ja. maakt het al heel erg moeilijk. Maar niet zij. Nee. Nee, maar zij als in meer fout. Ook niet zij meer fout. Nee, het is altijd die of hen. Maar dat het allebei kan, maakt het alweer moeilijker. En dat ja. en daar moeten hen niet zo moeilijk over doen, is taalkundig raar. Klinkt het raar? Ja, dat klinkt gewoon. En dat komt omdat ze het in Zweden eerst hadden gedaan. Okay. En daar hadden ze hen bedacht. Wat daar natuurlijk die niet Zweden ons hen nee. is. Nee. Dus, en in Amerika zeggen ze they. En dat vind ik iets logischer. Want dat zeg je daar wel vaker in het algemeen over iemand. Dan noemen ze ook een baby. Een baby die geboren wordt waar ze niet van willen weten... of ze man of een vrouw, zegt ze baby. Oh ja, ja, dat is ook best wel handig. Dus je moet even een hand... Dus dan vind ik die handiger. Want die en hen, precies. En dat je hen alleen maar gebruikt als het leidend voorwerp is. Ja. Van ik heb hen een klap gegeven. Maar ja, dan zou je zelfs ook nog die kunnen doen. Dat je gewoon altijd die doet... Weet je wel, dat je net als met die persoon. Dat je gewoon zegt, die persoon is vervelend. Of ik heb die persoon een klap gegeven. Haal het woord persoon eraf en dan zit je gewoon steeds goed. Want ik zou die dan
willen wensen. Dat die er dan minder. Ik sprak een man en die werd langzaam doof. Ja. En die zei: het eerste wat ik tegen mezelf heb moeten zeggen toen ik langzaam doof werd, is dat als mensen lachen, het niet over mij gaat. Oh ja, ja. Want je wordt meteen achterdochtig. Ja. Dus je denkt meteen, oh, ik mis iets. Oh, ze zijn me aan het uitlachen. Ja. Oh, of daar gaat de ding. Dus je moet, hij heeft zichzelf echt moeten aanleren om niet achterdochtig te zijn en van het goede van de mensen uit te gaan. Omdat het anders voor hem onhoudbaar dat was. Dat ingewikkeld wordt, ja, dat is waar. Dus dan zou ik die ook toewensen, ja. Om niet te achterdochtig te zijn. Nee, om het, ik heb waarschijnlijk nu ook een paar keer zij en haar. Nee, precies. Gezicht. En dat was dan ook helemaal niet. Nee, daarom was ik daarmee. Ik dacht gewoon, ja, want hoe doen wij dat hier nu? Ja, zeg het maar. Is. Je bent natuurlijk al zo lang in je leven Nederlands aan het praten. Ja. En het is net alsof je één heel klein fragmentje van je taal moet je ineens om gaan zetten in je hoofd. Ja. En dat zit gewoon helemaal ingesleten. Dus onze tip is eigenlijk kortstondige contacten gewoon, ja. Even gewoon, ja, of je makkelijk. Moet er zin hebben op een ochtend dat je denkt, ik heb er nu zin in. Ik ga er even ik doe voor. Het gewoon, ja. Prima. Maar om jezelf ook een beetje te beschermen, zou ik dat ook niet doen. En dan voor die je langer gaat zien, zeg maar, daar wel mee aangaan. Ja. En dan ook het liefst meteen. Want dan hoeft diegene zich niet te schamen van, oh, ik heb al die tijd zij en haar te zeggen. En het bleek eigenlijk dat ik die moest zeggen. In hen, ja. Dus dat zou ik dan wel meteen even uit de weg ruimen. Ja. Nou ja, lijkt mij een toptip. Toptip. Zie ik ze bij Griezel en Greuzels niet doen. wij gaan afscheid nemen en wij tot volgende week dan. Ja, en sommige mensen zien we op zondag bij ons live event, waarvan er vast nog wel meer gaan komen. Ja, misschien wel overal in het land. Ja, misschien wel. Ja, ik weet het niet. Tot dan.